Welkom op deze 24e Fralisch PC in Weidum. Het voorstellen van de betoeren had correct plakvoer. Het winnende betoer van Verline hier had een rondje maken in een mooie cabrio hier over het veld. En daarbij zie je het natuurlijk Afke Hilkema die de koningin van de PC neemt. Het vergelijk is natuurlijk een beetje scheef, want in het verleden hier bij Lia de Jong. En in die tijd waar de PC nog een trommelkolodderspartij neemt. En wie het ik nog. Dus de vrije formatie is letters een intreder die in een detroog koel afkielken. Maar Savaak hier op de PC winnen. Oorsweker wist van dat Lia de Jong datzelfde wil die hier. Alleen nog Lia is er ik heel jong bij ophouden. Ik ben er zo uit de holle maar 24e. We beginnen als Tjernoy. De nummers 1 en 2 de toer van Sanne Velsma, Annelien Wiebega, Iske Zielstra. En die hebben we voor een dregelot, want die mooie is in het betoer Margriet Koolmans, Leonie van der Graaf en Fenna Seinstra. Die dit seizoen zien van de vrije formatiepartijen al woen. Roene Stein slaagt het haar net. Maar ja, een mindergenerale wobbel is een hele goede première als opsmieten. Dus dat zullen we samen kennen. Fenna Seinstra in beeld. Ze keert maar haar zuster Leonie. Alleen die had Joodrooi de achternaam van der Graaf. Is trouwt maar Auke van der Graaf. De keertser uit Belsum. En de opslachting dit betoer is Margriet Koelmans. Die het er mooi, nou dit hier mooi ophoudt. Misschien wel een beetje een toekerzet west van de beide zusjes. Om Lisette Wagenaar te vregen. Maar haar vierde te gaan. Daarmee waar de desillusie van Margriet Koelmans zag uit dat ze nou zuid dat ze maatschappelijke carrière nooit stribbet en het keert ze lid van wat het is. Ja. Als Jacques Iser er melden. En dat weer dan de eerste opslagbal van Sanne Velsma. Verwerkt het aan Keerts.